Dames en heren, het Nederlandse kabinetsbeleid faalt. De uitstoot van Nederland is nog even groot als in 1990. Grote vervuilers worden ontzien, terwijl huishoudens de rekening betalen. Een collectief probleem moet door individuen worden opgelost. Dat werkt dus niet. Het grootste deel van de mensen is er inmiddels van overtuigd dat we naar een ander klimaatbeleid moeten. Maar de fundamentele vraag wordt de komende tijd natuurlijk hoe? En daarbij natuurlijk vooral, waar komt de rekening, wie gaat dat betalen? We zullen de klimaatdoelen alleen kunnen halen als we de ongelijkheid aanpakken. En daarom moeten we de energiebelastingen rechtvaardig maken. Het vervuiler betaalt principe moet voorop komen te staan. Niet langer mogen de Shells van deze wereld wegkijken terwijl de huishoudens krom moeten liggen. En het plan van het kabinet, het huidige plan om de energierekening komend jaar met maar liefst €150 te verhogen, moet dan ook van tafel. We hebben een rechtvaardige energiebelasting nodig. We verhogen de belastingvrije voet, zodat de energierekening van veel mensen juist omlaag gaat. We gaan de komende periode een idee uitwerken waarbij we echt gaan zorgen dat het vervuiler betaalt principe dat dat leidend wordt. We gaan ervoor zorgen dat de grote vervuilers meer belasting zullen gaan betalen over hun CO2-uitstoot. Om dat geld vervolgens te investeren in een fonds, om daar twee belangrijke dingen mee te doen. 1. Ervoor te zorgen dat de huishoudens de energiemaatregelen kunnen nemen die ze moeten nemen om duurzaam naar de toekomst te gaan. En 2. Om bedrijven die op het goede pad zijn, om die te ondersteunen om ook energiezuiniger te kunnen gaan werken. En sinds de SP de term klimaatrechtvaardigheid in Den Haag introduceerde, gingen velen hem overnemen. En dat is goed, dames en heren, maar het is nu tijd dat ze ook onze voorstellen gaan overnemen. Morgen kan beter worden dan vandaag, als we van de groene revolutie ook een sociale revolutie maken. Het klimaatbeleid zal rechtvaardig zijn of het zal niet zijn. Dames en heren, samen met jullie ga ik die strijd heel graag aan. Samen gaan we dit winnen. Ik dank jullie wel.